Mijn naam is Ramon Beren. Ik ben van Bearsport. Wij organiseren deze stokkenclinic samen met Leki. Zo kunnen mensen een beetje kennis maken met het fenomeen hardlopen met stokken. Ik ben Dolle Seibe, ik ben 45 jaar oud. Ik doe mee in deze clinic uiteraard omdat het van Bearsport is. Hij is leuk, je leert er heel veel van. Je ziet andere trailrunners, die wat je wel en wat je niet kan. En je probeert zo leuke trailtjes eruit te halen wat je nog niet gelopen hebt. Het is waardevol dat Limburg Athletics hierin een rol speelt, zodat mensen kunnen kennismaken met de diverse sporten die er zijn. Trailrunning, dat mensen toch een beetje bang zijn om deel te nemen, want ja, het is blessuregevoelig en kan ik dat wel en is het niet te zwaar. Maar ja, met zo'n beweegweek worden al die sporten aangeboden en kun je een keer proberen en dan zul je erachter komen dat het helemaal niet zo spannend is en dat iedereen aan trailrunnen kan meedoen.